vrij vermoeiend, maar wel heel erg leuk. Proost! En wat zie je Anne kijken? van mijn stiet, word ik heel erg hiet. Want Anne Doop is voor mij de mooiste vrouw die er is. Proost in mij. Dus, ja. Hallo, Hoi. hoe met jou? Ja, goed hoor. Nou, het broedt bij mij als ik, als ik meisjes zie. Wanneer broers het in mij? Als Benny naast mij komt staan. Hallo met Eduard. Hallo, ik heb een probleem. Er is ergens bij me ingebroken en ik denk dat ik weet wie het is. Lekker neuken!